Goedemorgen allemaal, welkom bij het programma 's Ochtends met Jezus. Ik wil u graag een tekst voorlezen uit Psalm 118 en boven de psalm staat feestzang na verlossing. Oftewel, er gingen ook moeilijke tijden aan vooraf. En ik lees vers 24. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt. Laten wij juichen en ons verheugen. Ik wens u toe dat dit ook vandaag een dag mag zijn waarover u kunt juichen en waarin u zich kunt verheugen. En ik hoop dat deze uitzending van 's Ochtends met Jezus daarin bij mag dragen. Tot zometeen. Hallo, fijn dat u weer kijkt naar het programma 's Ochtends met Jezus. Bij ons is weer te gast dominee Terpstra. Welkom in de studio. Fijn om hier te zijn. Vorige keer vertelde u ons dingen over 1 Samuel. Hadden we het over 1 Samuel. Ik begreep dat u daar weer verder op wilt gaan. Ja. Zou u eerst met ons willen beginnen met gebed? Zeker. Heere, wij komen tot u. Op deze ochtend die u ons gegeven hebt. U die ons weer liet ontwaken en opstaan. We bidden u ook om uw zegen over deze dag, wat die voor ons ook brengen zal, waar we ook doorheen moeten. Wilt u ons nu voeden en inspireren door uw woord. En daartoe zegenen in het spreken en in het luisteren. Om Jezus wil. Amen. Bedankt. Nou, laten we de Bijbel dan openen. Ja. Bij 1 Samuel 2. Hanna bevindt zich nog in het heiligdom, waar ze haar zoontje Samuel naartoe heeft gebracht, zoals ze had beloofd. Ja. En dan breekt ze uit in een lofzang. Hoofdstuk 2. Toen bad Hanna en zei, mijn hart springt op van vreugde in de Heere. Mijn hoorn is opgeheven in de Heere. Mijn mond is wijd open tegen mijn vijanden, want ik verheug mij in uw heil. Er is niemand zo heilig als de Heere, want er is niemand buiten u. En er is geen rotssteen als onze God. Spreek toch niet steeds zo bijzonder hoogmoedig. En laat niets hooghartigs uit uw mond gaan, want de Heere is een alwetend God en zijn daden zijn recht. De boog van de sterken is gebroken, maar zij die struikelden zijn met kracht omgord. Zij die verzadigd waren, hebben zich om brood verhuurd, maar zij die hongerig waren, zijn het niet meer. Zelfs de onvruchtbare heeft er 7 gebaard, maar zij die veel kinderen had, is verkommerd. De Heere doodt en maakt levend. Hij doet in het graf neerdalen en hij doet daaruit opkomen. De Heere maakt arm en maakt rijk, hij vernedert, ook verhoogt hij. Hij verheft de geringen uit het stof, uit het vuil verhoogt hij de armen, om hen bij de edelen te doen zitten, om hen een erezetel te laten verkrijgen. Hier wordt de Heere uitbundig gedankt en je kunt je voorstellen dat Hanna al gedankt heeft toen ze het leven voelde in haar moederschoot. Dubbel en dwars gedankt heeft toen het kindje geboren was. Maar nu in het bijzonder dankbaar is omdat ze haar gelofte aan de Heere kan volbrengen. De Heere heeft van A tot Z woord gehouden. Je merkt bij Elkana in hoofdstuk 1 nog zoiets van, nou ja, als de Heere jou nou maar in staat stelt om je gelofte na te komen. Maar ook na de geboorte waakt de Heer over dit jonge leven. Ja. Alle reden voor een lofzang, waarin God naar voren komt als een heilig God, een majesteitelijk God aan wiens daden niets mankeert. En tegenover wie de mens, als het goed is, al zijn hoogmoed, al zijn aanspraken kwijtraakt. Hij is absoluut baas over zijn volk en over alles wat er gebeurt binnen dat volk. En zijn volk past tegenover hem nederigheid en bescheidenheid.
Dat is voor het geloofsleven denk ik ook een belangrijke les. We moeten er vandaag, vind ik, wel eens voor waken dat niet te veel wij centraal komen te staan. Alsof God degene is die ons constant moet bedienen met wat wij nodig hebben. Met zoveel wat wij aan hem vragen, wat we ook aan hem mogen vragen. Maar de Heer is er niet om, met eerbied gesproken, ons te pamperen. Het is precies omgekeerd. Wij zijn geschapen tot eer van de Heer, om hem te eren en te respecteren en te dienen. En Hanna komt daar in deze lofzang aan toe om hem te erkennen als de enige God. Zij verdwijnt uit het middelpunt. Hij komt centraal te staan. Alle eer aan hem. Precies waar Hanna en alle mensen in eerste instantie voor gemaakt zijn. Wat is het heerlijk als we onszelf kwijtraken. Als we onszelf van de troon halen van ons leven. Als we de kroon die we de Heer ontrukt hadden en ons op het hoofd hadden gezet neerleggen en hem gaan erkennen. Als ik 1 Samuel en 2 Samuel trouwens ook een opschrift zou moeten geven, dan is het toch wel God alleen de eer. Ja. Hij de Allerhoogste. Want dat blijkt telkens weer, dat hij krachtig aan het roer staat. En ook in staat is om alles om te draaien. Hè? Wie dacht sterk te zijn, zit met een gebroken boog. Wie dacht overvloed te hebben, moet zich gaan verhuren om nog een droog stukje brood te kunnen verdienen. Wie veel kinderen had, wordt onvruchtbaar. Terwijl degene die onvruchtbaar was, kinderen mag krijgen. Misschien was het letterlijk zo dat vanaf dit moment Peninna geen kinderen meer gebaard heeft. Dat zou kunnen. Hanna weet wat ze zegt. Of ze letterlijk 7 kinderen gebaard heeft, maar in elk geval, God heeft haar een volkomen getal gegeven. Samuel is niet de enige. Hè? Maar de Heer heeft haar precies gegeven wat nodig en wat goed was. Maar het mooie is dat de Heer hier dus de rollen omkeert. Hè? Ja, want ik dacht ook bij vers 4, toen we het lazen, dacht ik ook, zou ook Hanna hier dan inderdaad Peninna mee bedoeld hebben. Van de boog van de helden is gebroken. Die wankelen, weten zich gesterkt. Peninna, ja, die voelde zich misschien best voelde zich misschien best een held. En daar schoot ze pijlen op af op Hanna. Ja. En dan is de Heer zo dat hij het ons uiteindelijk wel afleert om hoogmoedig te zijn tegenover hem en tegenover elkaar. En kon het zijn dat hij ons dat leert in dit leven. Want als we met al onze hoogmoed voor God moeten verschijnen, blijft er ons niet veel over. Het is nodig dat we in dit leven al leren om de wapens voor God neer te leggen. De gebalde vuisten, de hoogmoed. En leren leven van genade. Ik weet niet hoe het met Peninna verder gegaan is. Zij wordt uit de Bijbelse geschiedenis uitgeschreven. Maar ik hoop ergens dat ze nog heeft mogen leren dat een mens met al zijn hoogmoed tegenover God niks begint. En dat het beter is om tot hem te komen, zoals in dat oude gezang. Moede, arm en naakt. Om niets meer van jezelf te verwachten. Maar alles van hem te verwachten. Ja. Dan gaat het verder. Met vers 6 en vers 7. En vers 8. En dan voel je toch dat het wel heel dicht bij de persoon van Hanna komt. Hè? De Heere doodt en maakt levend. Doet in het graf neerdalen, doet daaruit opkomen. Hanna is natuurlijk gezien haar onvruchtbaarheid van eerder een dode geweest. Voor die tijd. Je kon het leven niet doorgeven. Je hield het leven tegen. Dat werd de vrouw verweten, dat was een straf van God. Maar je was daarmee in elk geval maatschappelijk en voor God een dode. Ja, dat klinkt heel heftig. Daar ga ik straks meer over zeggen. Ja, lijkt me goed. We gaan even naar een pauze. Tot zometeen. Welkom terug. Voor de pauze sloten we af met eigenlijk wel een heel
heel heftige kijk van vroeger, van anderen op kinderloosheid. Ja, in dit geval van Hanna. Lijkt me, ja. Zullen we daar verder gaan? Jazeker. Het wonder is dat de Heer uitzicht brengt in een totaal uitzichtloze situatie. Dat hij een maatschappelijk dode als Hanna nieuw leven geeft, want zij mag kinderen baren en in die zin wordt zij van dood levend. En ik meen dat dat is wat bedoeld wordt in vers 6. Ja. En ja, Eigenlijk misschien ook al een beetje een verwijzing naar Jezus. Dat ja, Jezus zou sterven en weer op zou staan. ja, dat binnen de doorlopende Bijbelse lijn, binnen het geheel van de schrift, mag je dat inderdaad op de achtergrond horen. Dat het hier al een beetje Pasen wordt. Hè? Aankomende zondag is de eerste Lijdenszondag. We hebben er 7 in getal, dan heb je het paasfeest. En hier horen we inderdaad al de paasklokken een beetje luiden. Wat meer nog dan Hanna was de Heer Jezus een uitgestotene. Farizeeën, schriftgeleerden, autoriteiten rond de tempel moesten hem niet en wilden hem uit het leven bannen. En in samenwerking met de Romeinse autoriteiten brachten ze hem aan het kruis. Daar hing hij van mensen en van God verlaten. En als er totaal geen uitzicht meer lijkt, en welk uitzicht had Hanna menselijkerwijs nog, maar als er ook voor Jezus totaal geen uitzicht meer lijkt te zijn, gebeurt toch dat grote wonder van Pasen. Barst het graf open en blijkt Jezus van dood levend, eeuwig levend geworden te zijn. En je mag er zelfs nog meer in zien, want dit is hoe God met dode zondaren omgaat. Want wij zijn van nature allemaal dood in misdaden en zonden, zoals Paulus zegt in de Efeze brief. Geestelijk dood omdat we met God gebroken hebben, niet van hem wilden weten en we zijn niet in staat om onszelf uit die situatie te bevrijden. Zoals een dode ook niks meer kan, niet meer kan bewegen, zo is een geestelijk dode niet meer in staat om te bewegen naar God toe. Hij kan niet meer werkelijk zingen voor de Heer, zoals een dode niet meer kan zingen of spreken. Het hart van een dode klopt natuurlijk niet meer. En het hart van een geestelijk dode klopt niet van liefde voor de Heer. Ja. En dan is het een groot wonder als God met zijn geest in je leven komt, je met de Heer Jezus verbindt, zodat je met hem mag opstaan tot een nieuw leven. In de weg van een persoonlijk geloof ook in Jezus. Wat is dat heerlijk, hè? Dat wie Christus mag kennen in zijn of haar leven, wat hier staat, op zichzelf mag toepassen. Zo ben ik van geestelijk dood levend geworden. En de vraag aan ons allemaal is of we dat alles hebben leren beseffen. Hoe het uit onszelf, met onszelf gesteld is. En hoe nodig het is dat we Jezus kennen in ons leven, om door hem ook eeuwig leven te mogen ontvangen. Het zijn schitterende versen. En weet je waarom ook? Al is dat bijzaak naar wat ik net gezegd heb. Maar wat ook zo mooi is dat zoals het hier op aarde gaat, rijk en eindeloos rijk, arm en eindeloos arm, dat het zo niet hoeft te blijven. Rijk tegenover arm, dat impliceert vaak toch ook weer onrecht en verdrukking. Nee, zegt Hanna hier in haar loflied, God is in staat om die hele boel om te keren. Al dat onrecht een eind te maken. En dus van rijk en arm en van arm en rijk te maken. Dat biedt hoop en uitzicht aan de miljoenen verdrukten in deze wereld. Is het niet dat hun in dit leven en op deze aarde recht wordt gedaan, dan toch zeker wel bij de komst van Jezus als alles nieuw wordt. Dat is een heerlijke dag om naar uit te zien. Het is een heerlijk loflied om met elkaar te overdenken. Als ik dan bijvoorbeeld ook even mag wijzen op wat we lezen in vers 8. Want de grondvesten van de aarde zijn van de Heer en hij heeft de wereld daarop geplaatst. De aarde is van de Heer met al wat daarin is. Wat waakt hij met trouwe zorg over wat hier gebeurt, maar het is wel zijn wereld.
Dat onderstreept nog een keer wat ik net zei. God laat het onrecht en de ongerechtigheid niet eindeloos maar doorgaan, want het is zijn wereld, zijn schepping. Dat betekent uiteindelijk ook dat hij die schepping gaat zuiveren. Op het moment dat zijn zoon terugkomt, worden alle dingen nieuw. En dat is niet zozeer een hele andere wereld, maar dat is een zuivering van de wereld zoals die altijd geweest is. Ze wordt weer zoals de Heer het in het begin heeft bedoeld. Het wonderlijke is dus dat je in dit hoofdstuk, in deze prachtige lofzang van Hanna, eigenlijk heel de Bijbel tegenkomt. Christus zit erin. De voltooiing van alle dingen, de wederkomst dus. Het hart van het evangelie dat het nodig is om van rijk in jezelf, rijk in Hem, in Jezus te worden. Om al je rijkdom te verliezen, om werkelijk rijk te worden. God in zijn grootheid en in zijn heiligheid zit in dit schitterende loflied. Wat is het heerlijk om eigenlijk een samenvatting van waar het in het christelijk geloof op aankomt hier in dit loflied tegen te komen. Daar mogen we God dankbaar voor zijn dat hij dit geeft. Er zit ook een duidelijke waarschuwing in, vers 9. Laat ik dat ook nog even aanstippen. Maar de goddelozen zullen zwijgen in de duisternis. De man is niet sterk door eigen kracht. Wie het niet afleert om te bouwen en vertrouwen op eigen krachten en rijkdom, wacht uiteindelijk een bitter lot. De goddelozen zullen zwijgen in de duisternis. We mogen dat ook nooit verzwijgen, vind ik. Wie in dit leven de Heer niet leert kennen en niet leert afzien van zichzelf, die bevindt zich in levensgevaar. Hè? Vandaar dat ik ook blij ben dat dit programma er mag zijn, zodat we de kijkers ook mogen opwekken om, nu het nog kan in hun leven, de Heer Jezus te zoeken en lief te krijgen. Want Hij is het zo ontzettend waard om liefgehad te worden. Hij die zoveel heeft gegeven, Hij die bereid was om zelf van rijk arm te worden en van levend dood. Hij heeft dat voor mensen als u overgehad. Geef uw verzet op, zoek het leven bij Hem en vind het ook eeuwig leven te mogen ontvangen. Dank u wel. We gaan weer even naar een pauze en we komen zo terug. Welkom terug. We hadden het over 1 Samuel en daar gaan we weer naar terug. 1 Samuel 2 waren we. Ik lees nog 2 versjes. Ja. Vers 10 en vers 11 van dat tweede hoofdstuk. Zij die de Heere ter verantwoording roepen, zullen verpletterd worden. Hij zal in de hemel over hen donderen. De Heere zal recht spreken over de einden der aarde. Hij zal zijn koning kracht geven en de hoorn van zijn gezalfde opheffen. Daarna ging Elkana naar Rama, naar zijn huis, terwijl de jongen de Heer bleef dienen onder toezicht van de priester Eli. Vooral dat slot van vers 10, hij zal zijn koning kracht geven en de hoorn van zijn gezalfde opheffen. Dat wil zeggen zijn macht verhogen, de macht van zijn gezalfde koning. Dus heel 1 en 2 Samuel in eerste instantie ook laat zien dat de Heer toewerkt naar de verheffing van zijn uitverkoren koning. Uiteindelijk is dat David. De Heere regeert alle dingen zo dat David uiteindelijk op de troon komt. In dit hoofdstuk wordt juist zo van de macht van God getuigd om aan te geven dat hij in staat is om alle dingen zo te regeren dat dat grote feit uiteindelijk werkelijkheid wordt. Hij plant het allemaal zo. Ja, Precies. wonderlijk. Ja, wonderlijk. En het is ook zo dat we hier een belofte in mogen zien van hoe de Heere toewerkt naar de komst van zijn Zoon. Alle eeuwen door, in de geschiedenis van zijn volk, toewerkend naar de komst van de grote Zoon van David. God regeert, God dank, zodat er van zijn plannen, nee niet veel, maar alles terecht komt. Daar mogen we dankbaar voor zijn. Als het niet zo was, hadden we hier niet gezeten, was Christus nooit gekomen.
Ik heb eigenlijk nog even een vraag, want u vertelde net over Hanna, dat ze waarschijnlijk wel, misschien wel vol verdriet en heel zwaarmoedig, misschien wel met Samuel naar de tempel zou gaan. Dat was het moment eigenlijk dat zij Samuel achter moest laten. Wat ik me goed voor kan stellen dat ze dat gevoel gehad zou hebben. Tegelijkertijd volgt daar dan eigenlijk wel een lofzang, waaruit eigenlijk ook best ook wel vreugde blijkt. Zou dat moment dan zo snel omgeschakeld zijn? Of wat zijn uw ideeën daarover? Hanna was kind van de Heere en gewoon mens. Ze was een moeder die een kind moest achterlaten en die dat ongetwijfeld heeft aangegrepen. Dat sluit niet uit dat ze tegelijkertijd ook een kind van de Heer is en hem de eer kan geven voor zijn trouw in haar leven. Maar ik weet niet hoe jou dat vergaat, maar die twee kunnen soms ook heel dicht bij elkaar liggen. Hè? Dat je vol van lof voor de Heer bent en vanwege zijn trouw. Maar vrij snel daarop, misschien op dezelfde dag ook alweer, verdriet kent vanwege dit of dat, vragen, vertwijfeling, ook in de richting van de Heer. Al wat ligt er in ons leven vaak dicht bij elkaar. En ik denk dat dat bij Hanna ook zo geweest is. Ik lees natuurlijk niet letterlijk dat ze verdrietig was toen ze Samuel daar moest achterlaten. Het is een beetje mijn eigen invulling, maar ik kan mij bijna niet anders voorstellen dan dat het haar aangegrepen heeft. Maar als je dan op de trouw van de Heer mag zien, dan stijg je er ook weer bovenuit. En dat is wat Hanna overkomen is, als je het mij vraagt. En dat maakt dat ze gaat zingen. Ja. En zij ziet natuurlijk eigenlijk ook al wel een groter geheel, geeft ze aan in haar lofzang. Wat is het toch mooi als je als mens deel mag weten uit te maken van het grote plan van God. Om zijn kerk door alle eeuwen heen bijeen te brengen. Ja, bedankt nog voor deze uitleg. We zijn aan het einde gekomen van deze uitzending van 's Ochtends met Jezus. We hopen dat u volgende keer weer kijkt. Dat is op zondagochtend. En als u wilt reageren op deze uitzending, dan kunt u dat doen via de onderstaande manieren. Zodat u contact kunt opnemen met ons. Nou, graag tot de volgende keer. Goedemorgen allemaal, welkom bij het programma 's Ochtends met Jezus. Ik wil u graag een tekst voorlezen uit Psalm 118 en boven de psalm staat feestzang na verlossing. Oftewel, er gingen ook moeilijke tijden aan vooraf. En ik lees vers 24. Dit is de dag die de Heer heeft gemaakt. Laten wij juichen en ons verheugen. Ik wens u toe dat dit ook vandaag een dag mag zijn waarover u kunt juichen en waarin u zich kunt verheugen. En ik hoop dat deze uitzending van 's Ochtends met Jezus daarin bij mag dragen. Tot zometeen. Hallo, fijn dat u weer kijkt naar het programma 's Ochtends met Jezus. Bij ons is weer te gast dominee Terpstra. Welkom in de studio. Fijn om hier te zijn. Vorige keer vertelde u ons dingen over 1 Samuel. Hadden we het over 1 Samuel. Ik begreep dat u daar weer verder op wilt gaan. Ja. Zou u eerst met ons willen beginnen met gebed? Zeker. Heere, wij komen tot u. Op deze ochtend die u ons gegeven hebt. U die ons weer liet ontwaken en opstaan. We bidden u ook om uw zegen over deze dag, wat die voor ons ook brengen zal, waar we ook doorheen moeten.
Wilt u ons nu voeden en inspireren door uw woord. En daartoe zegenen in het spreken en in het luisteren. Om Jezus wil. Amen. Bedankt. Nou, laten we de Bijbel dan openen. Ja. Bij 1 Samuel 2. Hanna bevindt zich nog in het heiligdom, waar ze haar zoontje Samuel naartoe heeft gebracht, zoals ze had beloofd. Ja. En dan breekt ze uit in een lofzang. Hoofdstuk 2. Toen bad Hanna en zei, mijn hart springt op van vreugde in de Heere. Mijn hoorn is opgeheven in de Heere. Mijn mond is wijd open tegen mijn vijanden, want ik verheug mij in uw heil. Er is niemand zo heilig als de Heere, want er is niemand buiten u. En er is geen rotssteen als onze God. Spreek toch niet steeds zo bijzonder hoogmoedig. En laat niets hooghartigs uit uw mond gaan, want de Heere is een alwetend God en zijn daden zijn recht. De boog van de sterken is gebroken, maar zij die struikelden zijn met kracht omgord. Zij die verzadigd waren, hebben zich om brood verhuurd, maar zij die hongerig waren, zijn het niet meer. Zelfs de onvruchtbare heeft er 7 gebaard, maar zij die veel kinderen had, is verkommerd. De Heere doodt en maakt levend. Hij doet in het graf neerdalen en hij doet daaruit opkomen. De Heere maakt arm en maakt rijk, hij vernedert, ook verhoogt hij. Hij verheft de geringen uit het stof, uit het vuil verhoogt hij de armen, om hen bij de edelen te doen zitten, om hen een erezetel te laten verkrijgen. Hier wordt de Heere uitbundig gedankt en je kunt je voorstellen dat Hanna al gedankt heeft toen ze het leven voelde in haar moederschoot. Dubbel en dwars gedankt heeft toen het kindje geboren was. Maar nu in het bijzonder dankbaar is omdat ze haar gelofte aan de Heere kan volbrengen. De Heere heeft van A tot Z woord gehouden. Je merkt bij Elkana in hoofdstuk 1 nog zoiets van, nou ja, als de Heere jou nou maar in staat stelt om je gelofte na te komen. Maar ook na de geboorte waakt de Heer over dit jonge leven. Ja. Alle reden voor een lofzang, waarin God naar voren komt als een heilig God, een majesteitelijk God aan wiens daden niets mankeert. En tegenover wie de mens, als het goed is, al zijn hoogmoed, al zijn aanspraken kwijtraakt. Hij is absoluut baas over zijn volk en over alles wat er gebeurt binnen dat volk. En zijn volk past tegenover hem nederigheid en bescheidenheid. Dat is voor het geloofsleven denk ik ook een belangrijke les. We moeten er vandaag, vind ik, wel eens voor waken dat niet te veel wij centraal komen te staan. Alsof God degene is die ons constant moet bedienen met wat wij nodig hebben. Met zoveel wat wij aan hem vragen, wat we ook aan hem mogen vragen. Maar de Heer is er niet om, met eerbied gesproken, ons te pamperen. Het is precies omgekeerd. Wij zijn geschapen tot eer van de Heer, om hem te eren en te respecteren en te dienen. En Hanna komt daar in deze lofzang aan toe om hem te erkennen als de enige God. Zij verdwijnt uit het middelpunt. Hij komt centraal te staan. Alle eer aan hem. Precies waar Hanna en alle mensen in eerste instantie voor gemaakt zijn. Wat is het heerlijk als we onszelf kwijtraken. Als we onszelf van de troon halen van ons leven. Als we de kroon die we de Heer ontrukt hadden en ons op het hoofd hadden gezet neerleggen en hem gaan erkennen. Als ik 1 Samuel en 2 Samuel trouwens ook een opschrift zou moeten geven, dan is het toch wel God alleen de eer. Ja. Hij de Allerhoogste. Want dat blijkt telkens weer, dat hij krachtig aan het roer staat. En ook in staat is om alles om te draaien. Hè? Wie dacht sterk te zijn, zit met een gebroken boog. Wie dacht overvloed te hebben, moet zich gaan verhuren om nog een droog stukje brood te kunnen verdienen. Wie veel kinderen had, wordt onvruchtbaar. Terwijl degene die onvruchtbaar was,
kinderen mag krijgen. Misschien was het letterlijk zo dat vanaf dit moment Peninnah geen kinderen meer gebaard heeft. Dat zou kunnen. Hanna weet wat ze zegt. Of ze letterlijk 7 kinderen gebaard heeft, maar in elk geval, God heeft haar een volkomen getal gegeven. Samuel is niet de enige. Hè? Maar de Heer heeft haar precies gegeven wat nodig en wat goed was. Maar het mooie is dat de Heer hier dus de rollen omkeert. Hè? Ja, want ik dacht ook bij vers 4, toen we het lazen, dacht ik ook, zou ook Hanna hier dan inderdaad Peninnah mee bedoeld hebben. Van de boog van de helden is gebroken. Die wankelen weten zich gesterkt. Peninnah, ja, die voelde zich misschien best voelde zich misschien best een held. En daar schoot ze pijlen op af op Hanna. Ja. En dan is de Heer zo dat hij het ons uiteindelijk wel afleert om hoogmoedig te zijn tegenover hem en tegenover elkaar. En kon het zijn dat hij ons dat leert in dit leven. Want als we met al onze hoogmoed voor God moeten verschijnen, blijft er ons niet veel over. Het is nodig dat we in dit leven al leren om de wapens voor God neer te leggen. De gebalde vuisten, de hoogmoed. En leren leven van genade. Ik weet niet hoe het met Peninnah verder gegaan is. Zij wordt uit de Bijbelse geschiedenis uitgeschreven, maar ik hoop ergens dat ze nog heeft mogen leren dat een mens met al zijn hoogmoed tegenover God niks begint. En dat het beter is om tot hem te komen, zoals in dat oude gezang. Moede, arm en naakt. Om niets meer van jezelf te verwachten, maar alles van hem te verwachten. Ja, dan gaat het verder met vers 6 en vers 7 en vers 8. En dan voel je toch dat het wel heel dicht bij de persoon van Hanna komt. Hè? De Heere doodt en maakt levend, doet in het graf neerdalen, doet daaruit opkomen. Hanna is natuurlijk gezien haar onvruchtbaarheid van eerder een dode geweest voor die tijd. Je kon het leven niet doorgeven. Je hield het leven tegen. Dat werd de vrouw verweten, dat was een straf van God. Maar je was daarmee in elk geval maatschappelijk en voor God een dode. Ja, dat klinkt heel heftig. Daar ga ik straks meer over zeggen. Ja, lijkt me goed. We gaan even naar een pauze. Tot zometeen. Welkom terug. Voor de pauze sloten we af met eigenlijk wel een heel heftige kijk van vroeger, van anderen op kinderloosheid. Ja, in dit geval van Hanna. Lijkt me, ja. Zullen we daar verder gaan? Jazeker. Het wonder is dat de Heere uitzicht brengt in een totaal uitzichtloze situatie. Dat hij een maatschappelijk dode als Hanna nieuw leven geeft, want zij mag kinderen baren en in die zin wordt zij van dood levend. En ik meen dat dat is wat bedoeld wordt in vers 6. Ja. En ja... Eigenlijk misschien ook al een beetje een verwijzing naar Jezus? Ja. Dat Jezus zou sterven en weer op zou staan? Ja, dat binnen de doorlopende Bijbelse lijn, binnen het geheel van de schrift, mag je dat inderdaad op de achtergrond horen. Dat het hier al een beetje Pasen wordt. Hè? Aankomende zondag is de eerste Lijdenszondag. We hebben de 7 in getal, dan heb je het paasfeest. En hier horen we inderdaad al de paasklokken een beetje luiden. Wat meer nog dan Hanna was de Heer Jezus een uitgestotene. Farizeeën, schriftgeleerden, autoriteiten rond de tempel moesten hem niet en wilden hem uit het leven bannen. En in samenwerking met de Romeinse autoriteiten brachten ze hem aan het kruis. Daar hing hij van mensen en van God verlaten. En als er totaal geen uitzicht meer lijkt, en welk uitzicht had Hanna menselijkerwijs nog, maar als er ook voor Jezus totaal geen uitzicht meer lijkt te zijn, gebeurt toch dat grote wonder van Pasen. Barst het graf open en blijkt Jezus van dood levend, eeuwig levend geworden te zijn.
En je mag er zelfs nog meer in zien, want dit is hoe God met dode zondaren omgaat. Want wij zijn van nature allemaal dood in misdaden en zonden, zoals Paulus zegt in de Efeze brief. Geestelijk dood omdat we met God gebroken hebben, niet van hem wilden weten en we zijn niet in staat om onszelf uit die situatie te bevrijden. Zoals een dode ook niks meer kan, niet meer kan bewegen. Zo is een geestelijk dode niet meer in staat om te bewegen naar God toe. Hij kan niet meer werkelijk zingen voor de Heer, zoals een dode niet meer kan zingen of spreken. Het hart van een dode klopt natuurlijk niet meer. En het hart van een geestelijk dode klopt niet van liefde voor de Heer. Ja. En dan is het een groot wonder als God met zijn geest in je leven komt, je met de Heer Jezus verbindt, zodat je met hem mag opstaan tot een nieuw leven. In de weg van een persoonlijk geloof ook in Jezus. Wat is dat heerlijk, hè? Dat wie Christus mag kennen in zijn of haar leven, wat hier staat, op zichzelf mag toepassen. Zo ben ik van geestelijk dood levend geworden. En de vraag aan ons allemaal is of we dat alles hebben leren beseffen. Hoe het uit onszelf, met onszelf gesteld is. En hoe nodig het is dat we Jezus kennen in ons leven, om door hem ook eeuwig leven te mogen ontvangen. Het zijn schitterende versen. En weet je waarom ook? Al is dat bijzaak naar wat ik net gezegd heb. Maar wat ook zo mooi is dat zoals het hier op aarde gaat, rijk en eindeloos rijk, arm en eindeloos arm, dat het zo niet hoeft te blijven. Rijk tegenover arm, dat impliceert vaak toch ook weer onrecht en verdrukking. Nee, zegt Hanna hier in haar loflied, God is in staat om die hele boel om te keren. Al dat onrecht een eind te maken. En dus van rijk naar arm en van arm naar rijk te maken. Dat biedt hoop en uitzicht aan de miljoenen verdrukten in deze wereld. Is het niet dat hun in dit leven en op deze aarde recht wordt gedaan? Dan toch zeker wel bij de komst van Jezus als alles nieuw wordt. En dat is een heerlijke dag om naar uit te zien. Het is een heerlijk loflied om met elkaar te overdenken. Als ik dan bijvoorbeeld ook even mag wijzen op wat we lezen in vers 8. Want de grondvesten van de aarde zijn van de Heer en hij heeft de wereld daarop geplaatst. De aarde is van de Heer met al wat daarin is. Wat waakt hij met trouwe zorg over wat hier gebeurt, maar het is wel zijn wereld. Dat onderstreept nog een keer wat ik net zei. God laat het onrecht en de ongerechtigheid niet eindeloos maar doorgaan. Want het is zijn wereld, zijn schepping. En dat betekent uiteindelijk ook dat hij die schepping gaat zuiveren. Op het moment dat zijn zoon terugkomt, worden alle dingen nieuw. En dat is niet zozeer een hele andere wereld. Maar dat is een zuivering van de wereld zoals die altijd geweest is. Ze wordt weer zoals de Heer het in het begin heeft bedoeld. Het wonderlijke is dus dat je in dit hoofdstuk, in deze prachtige lofzang van Hanna, eigenlijk heel de Bijbel tegenkomt. Christus zit erin. De voltooiing van alle dingen, de wederkomst dus. Het hart van het evangelie dat het nodig is om van rijk in jezelf, rijk in hem, in Jezus te worden. Om al je rijkdom te verliezen, om werkelijk rijk te worden. God in zijn grootheid en in zijn heiligheid zit in dit schitterende loflied. Wat is het heerlijk om eigenlijk een samenvatting van waar het in het christelijk geloof op aankomt hier in dit loflied tegen te komen. Daar mogen we God dankbaar voor zijn dat hij dit geeft. Er zit ook een duidelijke waarschuwing in, vers 9. Laat ik dat ook nog even aanstippen. Maar de goddelozen zullen zwijgen in de duisternis. De man is niet sterk door eigen kracht. Wie het niet afleert om te bouwen en vertrouwen op eigen krachten en rijkdom, wacht uiteindelijk een bitter lot. De goddelozen zullen zwijgen in de duisternis. We mogen dat ook nooit verzwijgen, vind ik. Wie in dit leven de Heer niet leert kennen en niet leert afzien van zichzelf, die bevindt zich in levensgevaar. Hè? Vandaar dat ik ook blij ben dat dit programma er mag zijn.
Zodat we de kijkers ook mogen opwekken om, nu het nog kan in hun leven, de Heere Jezus te zoeken en lief te krijgen. Want Hij is het zo ontzettend waard om liefgehad te worden. Hij die zoveel heeft gegeven. Hij die bereid was om zelf van rijk arm te worden en van levend dood. Hij heeft dat voor mensen als u overgehad. Geef uw verzet op. Zoek het leven bij Hem en vind het ook. Eeuwig leven te mogen ontvangen. Dank u wel. We gaan weer even naar een pauze en we komen zo terug. Welkom terug. We hadden het over 1 Samuel en daar gaan we weer naar terug. 1 Samuel 2 waren we. Ik lees nog 2 versjes. Ja. Vers 10 en vers 11 van dat tweede hoofdstuk. Zij die de Heere ter verantwoording roepen, zullen verpletterd worden. Hij zal in de hemel over hen donderen. De Heere zal recht spreken over de einden der aarde. Hij zal zijn koning kracht geven en de hoorn van zijn gezalfde opheffen. Daarna ging Elkana naar Rama, naar zijn huis, terwijl de jongen de Heer bleef dienen, onder toezicht van de priester Eli. Vooral dat slot van vers 10, hij zal zijn koning kracht geven en de hoorn van zijn gezalfde opheffen. Dat wil zeggen zijn macht verhogen, de macht van zijn gezalfde koning. Dus heel 1 en 2 Samuel in eerste instantie ook, laat zien dat de Heer toewerkt naar de verheffing van zijn uitverkoren koning. Uiteindelijk is dat David. De Heere regeert alle dingen zo dat David uiteindelijk op de troon komt. In dit hoofdstuk wordt juist zo van de macht van God getuigd om aan te geven dat hij in staat is om alle dingen zo te regeren dat dat grote feit uiteindelijk werkelijkheid wordt. Hij plant het allemaal Ja. zo. Ja, Precies. wonderlijk. Ja, wonderlijk. En het is ook zo dat we hier een belofte in mogen zien van hoe de Heere toewerkt naar de komst van zijn Zoon. Alle eeuwen door, in de geschiedenis van zijn volk, toewerkend naar de komst van de grote Zoon van David. God regeert, God dank, zodat er van zijn plannen, nee niet veel, maar alles terecht komt. Daar mogen we dankbaar voor zijn. Als het niet zo was, hadden we hier niet gezeten, was Christus nooit gekomen. Ik heb eigenlijk nog even een vraag, want u vertelde net over Hanna, dat ze waarschijnlijk wel, nou ja, misschien wel vol verdriet en heel zwaarmoedig, misschien wel met Samuel naar de tempel zou gaan. Ja, dat was het moment eigenlijk dat zij Samuel achter moest laten. Wat ik me goed voor kan stellen dat ze dat gevoel gehad zou hebben. Tegelijkertijd volgt daar dan eigenlijk wel een lofzang, waaruit eigenlijk ook best ook al vreugde blijkt. Zou dat moment dan zo snel omgeschakeld zijn? Of wat zijn uw ideeën daarover? Hanna was kind van de Heere en gewoon mens. Ze was een moeder die een kind moest achterlaten en die dat ongetwijfeld heeft aangegrepen. Dat sluit niet uit dat ze tegelijkertijd ook een kind van de Heer is en hem de eer kan geven voor zijn trouw in haar leven. Maar ik weet niet hoe jou dat vergaat, maar die twee kunnen soms ook heel dicht bij elkaar liggen. Hè? Dat je vol van lof voor de Heer bent en vanwege zijn trouw. Maar vrij snel daarop, misschien op dezelfde dag ook alweer, verdriet kent vanwege dit of dat, vragen, vertwijfeling ook in de richting van de Heer. Och, wat ligt er in ons leven vaak dicht bij elkaar. En ik denk dat dat bij Hanna ook zo geweest is. Ik lees natuurlijk niet letterlijk dat ze verdrietig was toen ze Samuel daar moest achterlaten. Het is een beetje mijn eigen invulling, maar ik kan mij bijna niet anders voorstellen dan dat het haar aangegrepen heeft. Maar als je dan op de trouw van de Heere mag zien, dan stijg je er ook weer bovenuit. En dat is wat Hanna overkomen is, als je het mij vraagt. En dat maakt dat ze gaat zingen. Ja. En zij ziet natuurlijk eigenlijk ook al wel een groter geheel, geeft ze aan in haar lofzang.
Wat is het toch mooi als je je als mens deel mag weten uit te maken van het grote plan van God om zijn kerk door alle eeuwen heen bijeen te brengen. Bedankt nog voor deze uitleg. We zijn aan het einde gekomen van deze uitzending van 's Ochtends met Jezus. We hopen dat u volgende keer weer kijkt. Dat is op zondagochtend. En als u wilt reageren op deze uitzending, dan kunt u dat doen via de onderstaande manieren. Zodat u contact kunt opnemen met ons. Nou, graag tot de volgende keer.